Niet alle maakindustrie is uit Limburg verdwenen. Deze speciale aflevering van Zakeninzicht komt uit de fabriek van CRH Clay Solutions in Beek. Dit bedrijf bestaat 100 jaar en is voorbeeld van een maakindustrie die het economisch geweld heeft overleefd. Hoe staat de sector ervoor? Want in Limburg zijn veel steenfabrieken. En hoe gaat het eigenlijk met de maakindustrie in het algemeen? Daarover ga ik praten met een aantal gasten. Maar eerst een reportage over hoe maak je nou van een brok klei, een homp klei, een baksteen. We zijn hier in de groeve de Hendrik te Brunsum. Hier betrekken wij onze klei naast de klei die we van de uiterwaarden van de Maas krijgen. Het is een klei waar wij Limburgse bakstenen van maken en dagelijks vertrekken vele vrachten naar de fabriek in Beek. We zijn op het kleiterrein van Façade Beek. Hier wordt de klei aangevoerd, zoals we net zagen, vanuit de groeven in deze betonnen bakken. Daarnaast hebben we ook klei die in campagnes wordt aangevoerd, zoals de Maasklei. Van origine gebruiken we hier de lusklei, dat is de bestaansgrond van de steenfabriek. Maar die is uitgeput, vandaar dat wij de klei aantrekken van elders. De verschillende kleien die we gebruiken, dat doen we om verschillende bakkleuren te kunnen realiseren. Zodat we stenen kunnen maken die geel, rood, wit, zwart zijn. En met de bezanding die we dan nog toepassen, kunnen we nog meer variëteiten maken. De klei moet uiteraard worden voorbewerkt, hij is vrij vet en daarvoor moet zand worden gedoseerd. Dat doen we in deze bakken, zogenaamde kastenbeschikkers, die de klei afgeven aan de kolengang. De kolengang maalt en plet de klei en voert hem af naar de kleiloods, waar die tijdelijk wordt opgeslagen. Vanuit de kleiloods wordt de klei opgepakt, in een beschikker gedaan en naar de menger afgevoerd waar we met water en stoom de klei plastisch maken. Die plastische klei gaat vervolgens naar een handvormpers die de handelingen van de oude handvormer imiteert. Wat was dat? Een bezandballetje klei, geworpen in een bakje, afgestreken en omgekeerd op een droogplaat. Deze machine doet dat volautomatisch met 12 bakjes tegelijk. Van daaruit wordt er een plaat gelegd, gaat de stenen naar een lift en een verzamelrek en worden door een vingerwagen getransporteerd naar de drogerij. Vanuit die drogerij, als de stenen na 48 uur droog zijn, worden ze naar de zetmachine getransporteerd en gezet op een tunneloverwagen. Als de stenen gezet zijn op de tunneloverwagen, dienen ze nog gebakken te worden. Daarvoor worden ze dwars getransporteerd en gaan ze een zogenaamde tunneloven in. Die tunneloven is 110 meter lang en de stenen verblijven er ongeveer 90 uur. Ze worden wel elke 1,5 uur een slag doorgeschoven en komen aan het eind van de tunnel eruit. Nadat ze eruit zijn gekomen, dienen ze te worden ontladen. De stenen worden op pallets gezet, van een krimproes voorzien en gaan vervolgens naar het opslagterrein, wat in vaktermen het tasveld heet. We staan hier op de plek waar de stenen de fabriek verlaten, gepalletteerd en wel. Deze stenen worden door architecten toegepast in fraaie bouwwerken, waarvan we er in Limburg heel veel goede voorbeelden hebben. Meneer Van Omme, dit vind ik nou een bijzondere steen. Daar zitten gaten in, minder klei en toch levert hij meer op. Volgens mij is dat een steen die wij ooit voor een Japanse opdrachtgever hebben gemaakt. Zoals u waarschijnlijk wel weet, Japan is aardbevinggevoelig, dus er moet op wat andere manier gebouwd worden. En de gaten in de steen worden
gebruikt om wapeningsstaven door te steken, zodat het geheel wat meer stabiliteit krijgt. En zo'n steen uit Limburg komt dan zomaar in Japan terecht? Ja, dat kan? Ja. Maar dat is niet de core business om die stenen heel ver weg te brengen? Nee, hè? absoluut niet. De steenindustrie werkt vaker voor de eigen regio. Ja, ik denk dat historisch gezien een steenfabriek een actieradius had van 40, 50 kilometer. Dat is natuurlijk door verbeterde logistieke omstandigheden en minder steenfabrieken in het gebied is die actieradius toegenomen tot 200, 250 kilometer ongeveer om de schoorsteen. Nou, zo zie je maar weer hoe dat gaat. Meneer Engelman, u bent architect. Zijn bakstenen sexy anno 2012? Nu wel. Ik vind ze maken prachtige dingen tegenwoordig. Ze innoveren enorm. Toen ik begon kon ik uit 4 soorten kiezen en u ziet om u heen waar we nu uit kunnen kiezen. Dat is enorm. Ja. Natuursteen, beton, dat zijn eigenlijk de alternatieven voor baksteen. Is Nederland een baksteenland? Dat dacht ik altijd wel. Hè. Zoals een Belg ook met een baksteen in zijn maag geboren is, dacht ik dat het specifiek voor ons was. Maar ik ben er ondertussen achter gekomen dat het gewoon een internationaal product is. Het wordt overal toegepast, all over the world, baksteen. Het gaat niet goed met de economie. De maakindustrie staat onder druk. Dit is een voorbeeld, meneer Bovens. Hè? Ja. De baksteenindustrie, de bouw, daar gaat het lastig mee. Heeft u als provincie een beetje kijk op die maakindustrie in Limburg? Ja, wij volgen natuurlijk heel veel de economische ontwikkelingen in onze provincie. En de maakindustrie staat wellicht onder druk. Dat is een beetje ogenschijnlijk, want er zijn heel veel sectoren in de maakindustrie waar het eigenlijk uitstekend mee gaat. Maar deze industrie, dus die bouwgerelateerd is, zou ik maar zeggen, die ook grondstoffen gerelateerd is, daar daalt weliswaar het aantal arbeidsplaatsen. Maar het leuke is dat op de een of andere manier de toegevoegde waarde van de industrie voor Limburg, voor iedere euro die in Limburg wordt verdiend, dat toch voor een groot deel op peil blijft. Ja. Kan de provincie iets doen eraan of kunt u het alleen maar waarnemen? We kunnen natuurlijk bouw kun je stimuleren, alleen dat hebben we toen de crisis er kwam in 2008, 2009 hebben we dat ook heel fors gedaan. Maar op een gegeven moment is dat programma op. En wat je nu moet doen is zorgen dat je via innovatie, slimme combinaties, dat je toch probeert om de hele keten in de bouw weer op gang te krijgen. Heeft de Moza met de tegels ook last van de bouwcrisis? Ja, wij merken dat natuurlijk ook. We zitten wel achteraan in de keten. Dus op het moment dat het vooraan stagneert, dan duurt het nog een jaar of 2 voordat wij dat ook merken. En dat is een feit waar wij ook mee te maken hebben. We zoeken daarvoor compensatie in export. En dat lukt ook heel behoorlijk, moet ik zeggen. Maar waar exporteert u het naar dat u zegt van het gaat hier wat minder? Waar gaat het dan beter als het gaat om tegels? Ja, de economische situatie in Duitsland bijvoorbeeld is beter dan dat die op dit moment in Nederland is. Dus we hebben een aantal jaren geleden besloten om heel fors te investeren in verkoopkracht in het buitenland. En daarmee kunnen we goed deels de teruggang in Nederland opvangen. Ewald van Hal die is van de branchevereniging Koninklijke Nederlandse Bouwkeramiek, de KNB. En hij heeft de cijfers over de stand van zaken in de sector. Op Europese schaal is Nederland een op zichzelf genomen bescheiden speler. Europees gezien is er zo'n omzet tussen de 28 en de 30 miljard die door de keramische industrie wordt gemaakt door zo'n 250.000 personen. Een groot aantal fabrieken, waarvan zo'n 80% tot het midden- en kleinbedrijf behoort. Trekken we erdoor naar Nederland, dan hebben we zo'n 60 fabrieken met een omzet van ongeveer een half miljard en een werkgelegenheid voor zo'n 3000 personen. En als je dan kijkt naar het imago van baksteen en bouwkeramiek als zodanig, daar vraagt u naar, dan moet ik constateren dat het door de jaren heen verschoven is van een vertrouwd, betrouwbaar, maar ook misschien wat conventioneel bouwmateriaal naar een modern, uitdagend en duurzaam bouwmateriaal waarmee de toekomst prima kan worden aangegaan. Ja, weet u, als ik over bedreigingen hoor spreken, dan hoor ik vooral praten over verontrustende ontwikkelingen. Ik denk dat we het vooral moeten hebben over het hoofd bieden aan concurrentiële uitdagingen op het gebied van nabootsing en oneerlijke mededinging. Niet onbelangrijk voor bijvoorbeeld sieradenwerk. Maar dan heb ik het ook bijvoorbeeld over energie-efficiëntie, energiegebruik dus, CO2-emissie en bijvoorbeeld ook het gewicht van de producten. Daar liggen een aantal uitdagingen voor de sector, waar ze overigens ook gezamenlijk de schouders onder zet, want de keramische industrie neemt haar verantwoordelijkheid op dit punt. Heeft heel recent een roadmap ceramics tot stand gebracht, heeft heel recent een routekaart bouwkeramiek 2030 tot stand gebracht. En dat gaat nu juist over product- en procesinnovaties
om die uitdaging het hoofd te bieden. Innovatie in de maakindustrie. Ja, je komt er niet aan. Wie niet vernieuwt, ja, die gaat überhaupt, die redt het niet meer. Meneer Van Omme, u heeft ook een interessant samenwerkingsproject met een ander Limburgs bedrijf, met Rockwool. Het is een product wat wordt gemaakt voor het na-isoleren van gebouwen, van woningen. Zoals u weet is er grote behoefte aan de komende jaren, omdat veel naoorlogse woningen niet aan de energieprestatienorm voldoen op dit moment. Dus daar hebben wij nu een product voor ontwikkeld. Wat uitgaat van een isolatiemateriaal, een minerale wol. Daarop wordt dan een baksteenstrip bevestigd met een speciaal daarvoor ontwikkelde motor. Ja, en wie heeft dat nou bedacht? Dat heeft onze Engelse zustermaatschappij heeft dat bedacht. Die heeft de eerste contacten gelegd met Rockwool in Engeland. En we hebben dat nu in Nederland overgenomen en gaan dat verder in Europa uitrollen. En dat gaat lopen. Denkt u dat u daar iets te pakken heeft, zoals Philips en dat we eigenlijk ooit de Senseo samen gingen maken? Ja, is dit het? Is dit het gouden ei? Ik weet niet of het een Senseo gaat worden of een sensatie gaat worden, maar ik zie heel goede mogelijkheden voor dit product. Ja, bij innovatie moet je partijen bij elkaar brengen. De maakindustrie past voor een groot deel bij de topsector en het topsectorenbeleid onder de high-tech systems. En dat betekent dat het om productieprocessen kan gaan. Het kan gaan om de combinatie tussen maakindustrie en het onderwijs, om daar zaken in te verbeteren. Zodat er inderdaad geïnnoveerd wordt. En ik moet zeggen, ik kom dat ook heel vaak tegen in de provincie. Dat er wel degelijk met heel veel succes nieuwe producten, nieuwe productiesystemen, zuinigere, duurzamere systemen tot stand komen. Ja, en die metselrobot die stenen op elkaar kan leggen en lijmen, dat is al jaren geloof ik. Hè? Maar gaat hij nou echt de metselaar vervangen, denkt u? Nou, voor bepaalde toepassingen sluit ik dat niet uit. Maar ook voor heel veel metselwerk zal het toch gewoon handjes blijven. Wat we wel zien is een andere ontwikkeling. Dat is dus in prefab metselwerk. En dat gaat ook wel een grotere vlucht nemen de komende jaren. Dat je in een fabriek van dit soort panelen maakt, zoals op de achtergrond. Ja. En die er meteen tegen een wand aan plakt. Ja, en dan moet u vooral denken aan toepassingen die ook niet zo gemakkelijk te realiseren zijn op de ambachtelijke manier. Ja. Goed. Ja, die keramische industrie, dat is niet alleen baksteen. We hadden het er al even over. Ook tegels behoren tot deze sector. En hoewel de concurrentie moordend is, weet Moza-tegels toch al jarenlang goed te presteren in een moeilijke markt. En dat heeft alles te maken met een nadrukkelijke keuze. Ja, ik denk dat er zeker toekomst is voor de maakindustrie in Limburg. En ik zie ook best wel veel bedrijven in Limburg die aantonen dat het werkelijk kan om maakindustrie in Limburg financieel ook goed te kunnen laten draaien. Je ziet wel een tendens dat met name bedrijven die onderdeel worden van een groter concern, dat dan de kans groter is dat die bedrijven verplaatst worden, of de activiteit van de bedrijven, naar andere landen en dan met name lage lonenlanden. Het is niet te duur om de maakindustrie hier overeind te houden? Nou, dat ligt eraan waarop je je richt. Als je je alleen maar richt op zeg maar massaproductie en op het goedkoopste van het goedkoopste, dan denk ik dat de toekomst in Limburg niet erg rooskleurig zal zijn voor de maakindustrie. Maar juist als je richt op onderscheidende zaken, en ik denk dat daar de technologiecomponent heel belangrijk in is, dan is er wel kans. En ik noem ook bewust die technologie- en techniekcomponent, want daar zit wel een bedreiging in. Wat je ziet is dat er steeds minder aanbod is van technisch geschoold personeel. Dat zou eigenlijk een voorwaarde zijn, zeg maar, investeren in techniek en technologie, ook vanuit de samenleving, om die industrie, die maakindustrie in Limburg, ook in de toekomst hier te kunnen houden. Ja, dus de kwaliteit van de arbeid is eerder een bedreiging dan de prijs van de arbeid? Ja, dat denk ik dat dat een juiste constatering is. En ik denk dat Moza is er ook een goed voorbeeld van. Wij hebben er bewust voor gekozen, en dan praat ik echt al over jaren geleden, om al onze ontwikkeling, productie en marketing hier in Maastricht te concentreren. Omdat wij geloven in de kracht van de synergie van ontwikkeling, productie en marketing op één locatie.
En dat is ook het geheim van Moza? Ik denk dat het geheim, dat is zeg maar de ambitie ook van Moza. Ik denk niet dat we wat een geheim van maken. Het is de ambitie. En onze ambitie is om nieuwe, onderscheidende producten te maken. Die zich onderscheiden zowel esthetisch, en mooie dingen maken, maar vooral ook functioneel en qua duurzaamheid. Meneer Laumans, duurzaamheid is tegenwoordig in de economie het woord, zou ik bijna zeggen. Kan uw grondstof opraken? Wij halen onze meeste kleien die halen wij uit het Westerwald. Dat is 200 kilometer hier vandaan. En dan zijn de voorkomens aan kleien, daar zijn ruimschoots voorhanden om tot een lengte van jaren tegels te kunnen blijven maken. Dus en voor bakstenen, voor bakstenen uit rivieren. Ik geloof dat er meer klei wordt afgezet ieder jaar door de rivier dan u eruit haalt. Er is een onderzoek naar geweest door een bureau Deltares. En dat heeft uitgewezen dat er in de afgelopen 150 jaar meer aanwas van klei heeft plaatsgevonden dan dat de totale keramische industrie in Nederland heeft gebruikt. Ja, dus op dat punt heeft u geen duurzaamheidsprobleem. Wel als het gaat om energie natuurlijk. Ik denk dat dat wel een van de uitdagingen is. Niet alleen van onze industrie als zodanig, maar ook de maatschappelijke uitdaging. Om te kijken van hoe kunnen we het aanbod aan hernieuwbare energie, hoe kunnen we dat verhogen. Naast de opgave die je natuurlijk ook hebt als bedrijf, om met zo weinig mogelijk energie je producten te maken. Daar begint het mee. Ja. Maar daar valt gewoon geld te verdienen als je minder energie gebruikt. Ik bedoel, het is niet alleen beter voor het milieu, maar je verdient er ook gewoon geld aan. Ja, dat klopt. En dat is altijd een drijfveer, hè, voor een bedrijf. Nee, het is een continue drijfveer. Het is een continue drijfveer waar wij als Moza ook mee bezig zijn om steeds weer opnieuw te kijken hoe kunnen we onze elektrische energieverbruik terugbrengen en hoe kunnen we ons gasverbruik terugbrengen. We zijn hier in Beek en in die gemeente moet de duurzaamste wijk van Limburg verrijzen. De gemeente heeft daarvoor een prijsvraag uitgeschreven en die is gewonnen door BL Huisvesting. Hoe gaat die duurzaamste wijk er eigenlijk uitzien? Hier gaat het gebeuren, de duurzaamste wijk van Limburg, of misschien wel van Nederland. Nou, wat we willen is graag duurzaam bouwen, omdat dat goed is voor het milieu, maar ook goed voor de burger. We gaan ervan uit dat zo'n duurzame wijk, dat die ook heel erg toekomstvast is. Dat betekent de waarde van zo'n wijk behouden blijft, dus ook voor de kopers van woningen die hun woning, de waarde behouden blijft, maar ook een comfortabele woning hebben. We hadden gewoon kunnen aanbesteden, maar we hebben gezegd, nou laten we nou bedrijven, combinaties, architectenbureaus, aannemers, projectontwikkelaars de kans geven om eens in een wedstrijd hier aan mee te doen. En dat heeft ook als een van de redenen was ook dat we dan de burgers daarbij konden betrekken. We hebben de wijk daar nou bij betrokken. Die hebben ook uiteindelijk ook de winnaar, die kreeg de meeste stemmen van de burgers. En dat was ook een voordeel om op deze manier te doen. Dit is de Beekse Bron, een op en top duurzame wijk waarbij alle elementen ook van buiten, maar ook van binnen goed te zien zijn. Toekomstige bewoners hebben de keuze uit 350.000 verschillende ontwerpen, dus er zit altijd wel iets bij wat een bewoner leuk vindt, beweegt, duurzaam is, wat geheel aan zijn wensen toekomt. Iedere woning heeft de energieklasse A+, A++, A++. Dat is eigenlijk de mate van duurzaamheid waarbij de toekomstige bewoner zijn woning kan inrichten. A++ is een volledig energie-neutrale woning. Dat is natuurlijk ultiem, want wie wil nou niet een energie-neutrale woning en niet opdraaien van de energiekosten. Kijk, de belangrijkste duurzame elementen zijn people, planet en profit. Nou, we hebben in deze wijk de maximale balans tussen deze elementen kunnen vinden. Nou, wij zien duurzaamheid niet als duur. Wij zien het meer een investering in comfort en in verlaging van de energielasten. Net als een dag als vandaag, als het zonnetje goed schijnt, is het alleen maar levert het alleen maar geld op in plaats van dat het duur is.
Daarnaast zijn we bezig om een speciale duurzame hypotheek voor de Beekse Bron te organiseren. Binnen die hypotheek wordt de investering in duurzaamheid wordt daarin meegenomen. En het verhoogt ook het bedrag waar je kunt lenen. En daarnaast tegen hele lage lasten. Kijk, en dus daarom vinden wij dat het niet duur is. Nou, binnen de woningen van de Beekse Bron zijn heel veel duurzame materialen toegepast, maar het belangrijkste is natuurlijk de beeksteen. De beeksteen is een uiterst duurzame baksteen en dat komt tot uitdrukking in het principe wat ze hanteren, less is more. Less is more wil hier zeggen dat de beeksteen 35% minder materiaal bevat, waardoor er 35% minder CO2-uitstoot ontstaat. Ook is het zo dat het 35% minder gewicht geeft, dus makkelijker te bereiden door de metselaars, of in ieder geval te metselen. Ja, dat is ook natuurlijk een vorm van duurzaamheid. Daarnaast heeft het ook minder transportkosten met zich mee. En ja, het is gewoon een perfect product om in een duurzame wijk toe te passen als er gekozen wordt voor een baksteenvariant. Anders dan normaal is, zeker 2 jaar geleden, dat het dus energie-neutraal gaat gebeuren. Dat het een leuke wijk is, dat er allerlei gadgets in komen, hè, windmolentjes en dat soort zaken die nieuw zijn. Natuurlijk kun je zeggen van ja, wat 2 jaar geleden nieuw was, is dat misschien over een aantal jaren niet meer. Maar we gaan er steeds vanuit dat dit een voorbeeldwijk is en dat was ook een van de redenen dat de provincie dit mee heeft gesubsidieerd. Over duurzaamheid gesproken, heeft de provincie nou ook zeg maar, duurzaamheidsdoelstellingen die we met z'n allen zouden moeten bereiken? Ja, kijk, zeker voor de wat langere termijn hebben wij ons voorgenomen om zo duurzaam mogelijk, ook in Nederlands verband als provincie, zeg maar de voorhoedepositie in te nemen. En dat doen wij op dit moment met bijvoorbeeld een energiefonds waarin we proberen om zowel particulieren als bedrijven te stimuleren om zo zuinig mogelijk met energie om te gaan. En ik moet zeggen, dat is een heel groot succes. Dat deden we al een aantal jaren. We hebben nu weer een nieuwe tranche, een nieuw fonds, nieuwe bedragen bekendgemaakt en dat gaat als het trein. Ja. En architecten, kunnen die nog een bijdrage leveren aan het verduurzamen van woningbouw bijvoorbeeld? Of is dat altijd duurder, waardoor we het niet doen? Het is meestal in investeringskosten duurder. Maar ja, we weten allemaal dat de exploitatie, daar moet je het op terugverdienen. Maar mijn opdrachtgevers, en niet alleen mij, ik hoor het ook van collega's, die zijn daar nog steeds niet aan toe. Hè. Het gaat toch vaak eerst om investeringskosten zo laag mogelijk te houden. Dat is heel moeilijk om mensen daarvan te overtuigen. Ja, terwijl we er toch al jaren over praten. Dat is waar, ja. Ja, en als de economie tegen zit, dan is dat verduurzamen ook niet handig, hè? Ik bedoel, dat kan dan weer remmend werken juist. Nou goed, ik denk wel dat duurzaamheid ook nog een andere vorm van duurzaamheid bestaat. Dat is als je dingen bouwt die gewoon lang meegaan. En als je gewoon met kwaliteit omgaat. En als de duurzaamheid in die zin wordt vertaald, dan denk ik dat we in Limburg en ook met de industrie zoals we hier vandaag, waar we hier te gast zijn, dat je daar een enorme voorsprong mee hebt in het land. Ja. Even de glazen bol kijken. Over 10 jaar, de maakindustrie, de baksteenindustrie. Hoe staat hij er dan bij? Die zal nog steeds bestaan, die zou ook kunnen floreren. Ik denk wel dat er nog wel iets gaat gebeuren in de industrie. We hebben op dit moment te kampen met een behoorlijke overcapaciteit. En ik denk ook als je een beetje naar de toekomst in die bewuste glazen bol kijkt, dat we ook met z'n allen wel weten dat we niet opnieuw 90 of 100.000 woningen per jaar gaan bouwen in Nederland. Dus er zal wel iets gaan veranderen. De schaalgrootte van bepaalde bedrijven zal gaan veranderen. En kleine, niet rendabele bedrijven of bedrijven die niet innoveren, die zullen uiteindelijk gaan verdwijnen. De tegelindustrie, hoe staat die ervoor over 10 jaar in Maastricht? In Maastricht, daar ben ik heel positief over gestemd. Ik denk dat wij minstens 50% zullen groeien en misschien wel 100% de komende 10 jaar. Het zal de komende 2-3 jaar zal het toch wat lastig zijn. Maar met de plannen die wij op de plank hebben liggen, zowel marketingtechnisch als productontwikkelingstechnisch, denk ik dat we alle vertrouwen in dat wij... Moza is niet kapot te krijgen. Nee, we bestaan dit jaar 129 jaar. En dat is nog
heel wat jaren bij komen. Ja. We timmeren aan de weg op alle gebieden. Ja, en de architecten over 10 jaar. 50% minder zijn er de laatste jaren gekomen. Over 10 jaar dan? De scenario's zeggen dat we dan ongeveer nog dezelfde omvang hebben zoals we er nu voor staan. Dus Ja. dat het niet zal toenemen. En, Dus je moet je kind niet adviseren om architect te willen worden? Nee, dat zie je nu al in de opleidingen dat de instroom duidelijk minder is. Perspectieven zijn anders. Deze fabriek bestaat 100 jaar, dus daar hoort ook een officiële handeling bij. We gaan terug in de tijd, een eeuw terug. We gaan een handgevormde baksteen maken, beeld op zwart-wit. En de gouverneur en de burgemeester van Beek die gaan ons dat voordoen. Ja. Dat ongeveer genoeg, denk je? Ja, dat denk ik. Oh. Het is net cupcakes bakken. Dat kumpelt, hè? Daar ben ik verantwoordelijk voor. Wel even goed. Prima. Nog heel proberen, hè? Meneer de burgemeester. Dat is goed. Dit is proberen. Terwijl de burgemeester hier ook zijn handgevormde baksteen maakt, zeg ik tegen u, dit was Zaak en Zicht. Dank voor het kijken en tot de volgende keer.